afgelopen dagen zijn voor veel van ons heel pijnlijk geweest. Wat nog meer pijn doet voor de Tibetanen en bondgenoten om getuigen te zijn van de haast om Dalai Lama te veroordelen op basis van een gemanipuleerd videoclip van 6 seconden die geen begin heeft, die geen einde heeft. Hallo, ik ben Ladon, ik ben een Tibetaan. Het is badende en hartscheurende om naar een videoclip te kijken die volledig gemanipuleerd is, bewerkt is, over een vruchtevol en speelse interactie van zijn heiligheid de Dalai Lama en een kind. Duizenden boeddhisten over heel de wereld zijn getraumatiseerd door deze afschuwelijke beschuldiging tegen zijn heiligheid de Dalai Lama over een daad van vriendelijkheid en jovieel cultureel grap en grote vaderlijke genegenheid tegen dat kind is omgezet geweest naar wellustig en immoreel. Kindermisbehandelingen zo nooit getolereerd moeten worden. Maar zijn heiligheid, vriendelijkheid, humor en grootvaderlijke genegenheid tegen dat kind mag niet vergeleken worden met deze. Het is leerzaam om te horen wat het kind en zijn familie hebben gezegd over hun tijd bij de Dalai Lama. De moeder gezien zettende op het podium op dat moment naast de Dalai Lama. En het kind gaf beide onmiddellijk na het evenement media-interviews. Beelden zijn beschikbaar. Hoewel we weten dat dit niet iedereen met zorgen tevreden zal stellen, hopen we dat hun eigen woorden zullen helpen om wat contrast en duidelijkheid te geven aan de vraag hoe ze denken over wat er is gebeurd. Zeer belangrijk, de familie van dat kind stuurt een bericht naar verluidt waarin ze zich onverschuldigde voor het zoveel aandoeningen naar zijn heiligheid de Dalai Lama en gemeenschap. En ze zei dat hun respect en geloof in Dalai Lama onveranderd was. Taal, cultuur, contrast bepalen hoe mensen naar een bepaalde situatie kijken. Voor Tibetanen die de videoclip zien van de interactie van de Dalai Lama met een kind tijdens een openbaar evenement in februari, is het duidelijk dat hij genegenheid, warmte, liefde en humor toont door een lange leven vertrouwd te zijn met de Dalai Lama, begrepen wij zijn woorden en daden. Voor sommige mensen die de Tibetaanse contrast niet kennen, vooral zoveel kinderen ernstig worden misbruikt door machtige mensen en religieuze instellingen, is het geloof en veronderstellingen dat de daad kwaadaardig was en het kind werd geschaad. Wij kunnen met zekerheid, absoluut zekerheid, zeggen dat niet wat er gebeurd was in deze situatie. Mag ook niet vergeten, de Dalai Lama heeft zijn bijna heel leven in de openbaar geleefd. Hij heeft rechtstreeks contact gehad met talloze duizenden mensen over heel de wereld. En zijn leven is opmerkelijk onaangetast door schandalen of controversies, tot grote ergernis van het CCP, Chinees
leiderschap. Integendeel, hij heeft gedaan wat maar weinig leiders van zijn statuur doen. Hij heeft veranderingen verwelkomd en omarmd. Hij heeft vrijwillig de politiek macht opgegeven. Hij heeft campagne gevoerd voor religieus compassie en harmonie. Hij heeft vergeven en zoekt compromis met dezelfde Chinese leiders die Tibet vernietigt. Wij als Tibetanen zijn niet verrast om een massale operatie te zien door de Chinese regeringsagenten en trollen die dit verhaal aandrijven en verstrekken, waarbij meningen en verontwaardiging worden gemaximaliseerd om de werkelijkheid te verdraaien. Hun doel is om de reputatie van Dalai Lama en de bewegingen voor Tibetaans vrijheid te vernietigen. Dames en heren, vriend en familie. Als laatste, er is geen geheim Dalai Lama. Hij is wie wij kennen. Een 87-jarig boeddhistisch simpel monnik die zijn leven heeft gewijd aan de onderwijzen, beoefeningen en mediteren van wijsheid met de ogen voor de wereld. Wij zijn enorm trots op zijn nalatenschap van onbaatzuchtig dienstbaarheid aan de mensheid. We staan hem bij in deze verontrustende tijd. Dank u wel.